Begin jaren 60 is NS een van de modernste spoorwegbedrijven van Europa. Niet alleen is de stoomtractie geheel afgeschaft, ook de houten rijtuigen zijn al jaren verdwenen. Helaas zijn er ook minpunten. NS krijgt de gevolgen te duchten van de toenemende welvaart. Een alsmaar groeiende stroom privévervoer die ten koste gaat van de trein. 1961 kan nog met een batig saldo worden afgesloten. Daarna zijn exploitatieverliezen een jaarlijks terugkerend beeld. Karakteristiek zijn de gestroomlijnde elektrische en diesel-elektrische treinstellen die men in deze vorm en uitvoering uitsluitend in ons land vindt.